Goedenavond, welkom bij zaalvoetbal.nu. U kijkt naar live beelden vanuit Sporthal de Waardengolf in Heer Hugo Waard. Dit is het decor van de eerste halve finale in de play-offs om het landskampioenschap voor zaalvoetballers. Er zijn nog vier ploegen over die uit gaan maken wie zich de onbetwist beste van Nederland mag noemen. En twee van die vier komen vanavond in actie. Dat zijn FC Marlene, dat in eigen huis aantreedt tegen het knooppunt. Respectievelijk de nummers 4 en 1 van de eredivisie. En zij worden in de play-offs vergezeld door twee teams die elkaar morgen treffen in Rotterdam. TPP en ASV Lebo, de nummers 3 en 2. En wat hebben we toch weer een spannende laatste speelronde achter de rug. Een week geleden op de vrijdagavond met alle wedstrijden tegelijk. En er zijn ook alle beslissingen gevallen die nog moesten vallen. Kijken we naar de stand. Het knooppunt was al verzekerd van de koppositie en is de gedoodverfde favoriet om als kampioen uit de play-offs te komen. Maar dan moet het nog wel gebeuren. Te beginnen vanavond hier bij FC Marlene. Nummer 2 op de ranglijst stond ook al vast. Dat was ASV Lebo. Twee Amsterdamse ploegen dus bovenaan de ranglijst. TPP was nog niet zeker van plaatsing voor de play-offs. Moest vorige week minimaal een punt pakken en voldeed volledig aan die plicht. Sterker nog, het won met 6-1 van FCK De Hommel. Wellicht heeft u het meegemaakt hier op zaalvoetbal.nu. TPP eindigde de competitie op 42 punten. Precies 10 minder dan koploper het knooppunt. En 3 minder dan ASV Lebo. FC Marlene finishte als vierde met 1 puntje minder dan TPP. Maar was virtueel gedurende die laatste speelronde eventjes het kind van de rekening, omdat het zelf moest winnen van ASV Lebo, dat dus al uitgespeeld was, maar op achterstand stond. En de concurrentie hijgde in de nek. FC Eindhoven als nummer 5 maakte nog kans in Hovo Cubo, dat op de 6e plaats stond. Maar uiteindelijk bleef alles zoals het was. En dat betekent dat FC Marlene dus de 4e plaats heeft opgeëist. De ploeg van deze coach, Kenneth Goudmijn, die bezig is aan zijn laatste weken bij de club uit Heer Hugo Waard. Hij vindt het welletjes geweest, heeft jarenlang gevoetbald voor FC Marlene en is nu ook al een tijdje actief als trainer. Maar hij gaat aan de slag bij profclub AZ, waar de jeugdtrainer wordt. En opvallend is dus dat FC Eindhoven, de regerend landskampioen, zich niet kan mengen in de strijd om het nieuwe kampioenschap. Dat hadden velen vooraf toch niet gedacht. De club die het seizoen begon met Carmelo Niedu als coach, kampioen werd en de beker won. En dus weer een van de titelkandidaten was bij aanvang van deze competitie. Maar het liep allemaal anders. In de winterstop vertrok Carmelo Niedu. Hij verliet FC Eindhoven voor het knooppunt. Dat halverwege het seizoen afscheid nam van Galit Elbas, die aan zijn eerste seizoen bezig was. En dus nu deze man, Carmelo Niedu, die het knooppunt weer op de rit heeft gekregen. Er was een kleine inzinking vlak voor de winterstop. Maar in de tweede seizoenshelft heeft het knooppunt een serie neergezet van 8 overwinningen op rij, waarvan 3 in de beker. En daarmee heeft het opgeteld bij die goede seizoenstart. Want laten we niet vergeten dat het knooppunt ook de koploper was onder Galit Elbas. Daarna zich verzekerd van de eerste plaats. Deze man is de aanvoerder van het knooppunt, Jeroen de Groot. En u ziet het ook in beeld. Voor de duidelijkheid, morgen die andere halve finale tussen TPP Rotterdam en ASV Lebo. Zelfde tijdstip. Dan is het topsportcentrum in Rotterdam het strijdtoneel. En als we verder de ranglijst aflopen, dan Hovo Cubo, dat als 6e eindigde. En dus ook niet mag meedoen om de landstitel. Daarachter een aantal clubs die al veilig waren.
Groene Ster Vlissingen, FCK De Hommel. En dan wat nog resteerde, was die ene plek in de na-competitie tegen degradatie. Want vast stond al dat Den Haag direct gedegradeerd is uit de Eredivisie na één seizoen. En dat de nummer 11, één plekje hoger, ZVV Volendam, de na-competitie al niet meer kon ontlopen. Maar dan was er nog één ticket. Dat had het Goudse Watergras in handen. En dus was voor aanvang van de laatste speelronde ZVV Eindhoven de ploeg die virtueel de na-competitie in moest. Bovendien zat er een heel groot gat wat betreft het doelsaldo tussen. Maar u raadt het al. Op wonderbaarlijke wijze maakte Watergras dat goed. En dus gaan de Gouwenaars nog een jaar Eredivisie tegemoet. Terwijl wij Sander van Dijk zien zwaaien, de coach van Hovo Cubo. Met naast zich zijn pupillen Nigel Weidenbos, Dennis Selbach en Mats Velzenboer. Zij zullen hier toch met een zuur gevoel zitten. Want bij dit spektakel wil je natuurlijk in het veld staan en niet op de tribune zitten. De competitie zit er dus op. Nu is het tijd voor de play-offs. Twee halve finales. En daarbij gaat het om best of three series. Oftewel, de ploeg die twee wedstrijden wint in de onderlinge confrontatie gaat naar de finale. Volgende week de returns op dezelfde dagen. Dan is het dus het knooppunt tegen FC Marlene aanstaande vrijdagavond. En 24 uur later, ook in de hoofdstad, ASV Lebo, dat TPP Rotterdam ontvangt. Spelers hebben voor de laatste keer de catacomben opgezocht. En terwijl de speaker het publiek ontvangt, is dit misschien wel het geschikte moment om even de opstellingen van beide teams door te lopen. En dan is dit FC Marlène, de thuisploeg. Zoals altijd met onder de lat Peter Rozenbeek. Keeper en captain. In deze formatie staat niet de naam van Nordin Bukhari. Hij zit licht geblesseerd op de tribune. Geen risico's. Wil Marlène met hem nemen. Uiteraard zijn broertje Anouar Bukhari. Hij is er wel bij. En verder bij Marlène. Sander de Zwart. Hij staat op nummer 14. Was eigenlijk geblesseerd. Is dat ook nog steeds. Maar zou, ook mede door die blessure van Nordin Bukhari, eventueel van stal gehaald kunnen worden. Dat is een meevaller. Voor de rest zien we de namen van Jordi Tiktak, Faisal Mella, Bilal Amraoui, Jeroen Kossen, Tom Hofkamp, die alweer een tijdje terug is na langdurig blessure leed. Danny Havermans, Aram Hakopov, reservedoelman Habets, Kritje en dus als gezegd Anouar Bukhari. Het keurkorps van Kenneth Goudmijn. Dit is het knooppunt waarbij wel een aantal aantekeningen dienen te worden gemaakt. Niet wat betreft de doelmannen. We weten hoe die situatie is. Met de komst van Kamelo Niedu. Een klein half jaar geleden is er een wisseling van de wacht geweest in het doel van het knooppunt. Manuel Kuik krijgt de voorkeur boven Ennis van Maasbommel. Dan lopen we het lijstje even af. Mo Ardagal kwam de laatste weken een beetje in beeld omdat er veel blessures en schorsingen waren. Heeft zich staande gehouden. Maar hij is ook wel als achtervang aanwezig omdat er spelers zijn die een vraagteken achter hun naam hebben staan. Bijvoorbeeld Adil Zotane, de nummer 5. Hij is licht geblesseerd. Althans, zo zegt men in het kamp van het knooppunt. Tevik Ceyar is wel fit, dat geldt ook voor Mo Darri. Sofian Adel, El Adel moet ik zeggen, heeft een schorsing achter de rug. De aanvoerder Jeroen de Groot, ook hij, heeft een blessure. Heeft een scheurtje in de meniscus opgelopen. En Carmelo Niedu zegt daarvan dat als hij te lang speelt, dat scheurtje geheid helemaal doorgaat. Dus dat hij hem helemaal af gaat scheuren. En dan betekent dat meteen einde seizoen. Dus risico's kunnen er met de Groot niet al te veel genomen worden.
Ismaël Hamdaoui is wel fit. Geldt ook voor Manuel Kuik en Ilias Bouzid. En natuurlijk de international, een van de vijf. De meest ervaren international, Jamal Elghanouti met nummer 15. Dan missen we bij het knooppunt de naam van Najib El Alouchi. Voor hem is het seizoen al ten einde. En Fouad Afkir is in de aanloop naar deze wedstrijd ook afgehaakt. Kortom, er zijn wel wat fysieke klachten bij het knooppunt. Maar daarvan zegt Kenneth Goudmijn: ik ken Carmelo Niedu al een paar jaar. Ik kom hem al geregeld tegen in play-offs. En dan is het elke keer hetzelfde liedje. Dan zijn er weer twijfelgevallen. En dan probeert hij zijn ploeg een beetje in de underdog-positie te manoeuvreren. Want iedereen weet dat het knooppunt de absolute topfavoriet is als het gaat om het behalen van de landstitel. Het wordt dus de derde ontmoeting voor deze twee teams. In de competitie werd er tweemaal gewonnen door het knooppunt. De Amsterdammers gingen met een 4-0 zegen naar huis in de uitwedstrijd bij FC Marlène. En opvallend genoeg was de return juist een stuk spannender. Daar moest het knooppunt hard aan trekken, maar werd er wel met 3-2 gewonnen. Maar dat maakt nu allemaal niet uit. Het belangrijkste voor FC Marlène is dat de ploeg er weer bij is in de play-offs. Na een jaartje afwezigheid. Het is toch een club met een goed gevulde prijzenkast. En laten we niet vergeten dat het ook dit seizoen al een hoofdprijs heeft binnengesleept, althans. Nou ja, in elk geval een prijs. Want weet u het nog, op de openingsdag van het seizoen, toen kaapte FC Marlène de Supercup weg bij nu de uittredend landskampioen FC Eindhoven in het Hol van de Leeuw. Met dank aan een uitblinkende man, Zakaria Amrani. Zijn naam is nog niet gevallen, komt omdat hij er niet bij is. Hij is geschorst en dus moet FC Marlène het misschien wel stellen zonder zijn sterspeler. Wel is duidelijk dat beide ploegen al volop bezig zijn met de selectie voor volgend seizoen. Terwijl Carmelo Niedu nu als eerste van de beide selecties het veld betreedt. Hij heeft deze week zijn contract met 2 jaar verlengd bij het knooppunt. Waar zijn collega Kenneth Goudmijn dus aan zijn afscheidstournee bezig is. Zijn opvolger weten we ook al een tijdje. Is ook een oude bekende. Anouk Roest, topscorer alle tijden van FC Marlène. Was 5 seizoenen actief bij de heer Hugo Waarders. En ook oud-international. En hier zijn de hoofdrolspelers. Met FC Marlène in het blauw en het knooppunt spelend in het zwart. Yeah.
Het voorstelrondje zit erop. En bij FC Marlene voorop gegaan door Peter Rozenbeek. Zit het wel goed met de vorm? 3 weken voor het einde van de competitie. Laten we dat ook nog in ogenschouw nemen. Was FC Marlene de ploeg die virtueel buiten de boot zou vallen als het gaat om een plek in de play-offs? Toen stond FC Eindhoven er nog beter voor. En het team van Kenneth Goudmijn heeft aan zijn verplichtingen voldaan, de laatste 3 wedstrijden gewonnen. En dus aan een goede reeks bezig. Tos geweest tussen De Groot en Rozenbeek. Het knooppunt heeft het seizoen ook goed afgesloten. Is natuurlijk al een tijdje uitgespeeld als het gaat om plaatsing voor de play-offs. Dat is al helemaal een poos geleden. En ook de koppositie was al ruim op tijd binnen. Daarna leed de ploeg eventjes tussendoor 2 nederlagen. Na een serie van 8 overwinningen op rij, inclusief beker. Zo werd er thuis met 4-3 verloren van FC Eindhoven. En ook in eigen huis met 2-3 verloren van FCK De Hommel. Maar dat is dus rechtgezet. De laatste 2 wedstrijden leverden weer overwinningen op. Er werd met 6-3 gewonnen bij Watergras. En met 6-1 thuis op de laatste speeldag. Vorige week dus tegen ZVV Volendam. 3 man van de FC Marlene. De aftrap zal zo worden verricht door Jordi Tiktak en Danny Havermans. We zijn begonnen. Het knooppunt speelt van links naar rechts met El Adel. Terwijl de klok nog niet meewerkt en dus de aftrap ongedaan gaat worden gemaakt door de scheidsrechters. Bij het knooppunt dus Sofian El Adel, Modari, Jamal El Ghanouti en Tevfik Cehar. En zij worden bijgestaan onder de lat door Manuel Kuik. Bij FC Marlene, Danny Havermans, Jordi Tiktak, Jeroen Kossen. Anouar Boukari is de 4e veldspeler. En het doel wordt vanzelfsprekend verdedigd door Peter Rozenbeek. Maar goed, de aftrap laat nog even op zich wachten. Tijdwaarneming is even niet op orde. En dus gaan we maar verder met een verkapte warming-up. Coaches worden bijgepraat bij de wedstrijdtafel. Zodat zij weten hoe de vork in de steel zit. Zij lopen nu weer weg en dus zal dat wel het sein zijn. Dat we weer zo'n beetje kunnen beginnen. Voor de 2e keer dus. We zijn nu echt onderweg. Met FC Marlene. Dat aantreedt in het blauw. En gelijk balverlies leidt. En daar gaat El Adel hinkend door het veld. Dat is een slecht teken voor het knooppunt. Mogelijk is hij ook niet helemaal fit. Dat zal gauw genoeg blijken. Dit is FC Marlene met Havermans. De jongeling die zich gaandeweg het seizoen goed heeft gemanifesteerd. En zich in de ploeg heeft gespeeld. Chrétier. Kossen. Tiktak. Dan gaat de bal buiten. Zie het laatst geraakt door Chrétier. Dus mag het knooppunt nu overnemen. Met Darry. En Cheyar. En dat is toch wel een opvallend
zwakke voortzetting van Cheyar. Laten we het erop houden dat hij nog even moet warm draaien. El Ghanouti. Tevfik Cheyar. Het knooppunt begint gelijk met 4 van de 5 internationals. Onder wie de goalie Manuel Kuik. En ook deze Modari. Cheyar. De enige niet-international is deze El Adel. El Ghanouti. Cheyar. Nogmaals in ogenschouw nemend, het gaat om 2 gewonnen wedstrijden. Mocht het na 2 duels 1-1 staan, dan volgt er nog een beslissingswedstrijd. Waarbij de hoger geëindigde ploeg het thuisvoordeel heeft. En in deze halve finale is dat overduidelijk het knooppunt. De nummer 1 op bezoek bij de nummer 4. En de koploper van de Eredivisie dwingt de tegenstander terug op de eigen helft. Met El Adel. Ontdoet zich van Chrétier. Daar wordt de inzet van El Ghanouti geblokt. Levert de eerste hoekschop op voor het Amsterdamse knooppunt. El Adel. Weer is hij zijn tegenstander kwijt. Nu Kossen. Hij geeft iets te veel hoogte aan die bal. Tik-tak. El Adel, worstelend en wel. Hij krijgt de beslissing tegen. Kossen. Havermans. Steekpaasje komt aan. Bij Tik-tak. En vervolgens in tweede instantie gaat Havermans neer. Kijkt hij op naar de scheidsrechter, maar er volgt geen fluitsignaal. Daar was dus even dreiging van FC Marlène. Modari. Voorbij Havermans. 1-2'tje. Darri, raak! Vierde minuut. En het is 0-1 via Modari. Fanatiek meegereisde publiek laat zich horen hier in Heer Hugo Waard. Na deze geslaagde 1-2 tussen Darri en El Ghanouti. Waarbij de nummer 7 met zijn linker vlekkeloos afrondt. En dus staat FC Marlène op een achterstand in eigen huis. En nu is het de doelpuntenmaker die er weer gelijk bovenop zit. Dit is geen gekke poging van Rozenbeek, die dan zag dat Kuik voor zijn doel stond. En dan maar zijn geluk achterna gaat. Het zou wat zijn geweest als dat de gelijkmaker had betekend. Darri raakt de bal zelf als laatste aan. Mella in het veld gekomen bij FC Marlène. Faisal Mella en Anouar Boukari nu aan de bal. Ook hij is ingebracht door Kenneth Goudmijn. Waarbij het knooppunt Ismail Hamdawi zich klaarmaakt om in te vallen. Voorlopig is het FC Marlène met ook Tom Hofkamp in de ploeg. Aanval onderbroken door Manuel Kuik. En nu komt dan Hamdawi bij het knooppunt in plaats van El Adel. Cheyar. Welkom bij de doelman terecht, was geen schot. Meer een mislukte voorzet.
Maar de bezoekers houden de druk erop. Hamdawi koud in het veld en dan gelijk gevaarlijk. Maar de bal belandt in het zijnet. Bijna 5 minuten onderweg. Knooppunt op een 1-0 voorsprong. Op bezoek bij FC Marlene. Door een doelpunt van Modari. Die al eerder dit seizoen de hoofdrol vertolkte in de bekerfinale tegen Hovo Cubo. Onder meer met een zeer fraaie treffer. Hij maakte er 2 in het duel om... De landelijke beker. Dat betekent de eerste prijs in de clubhistorie voor het knooppunt. En nu longt de landstitel. Darry moet het even afleggen tegen Faisal Mella. En nu wordt Mella niet bereikt. Verworp op maat, want Hamdawi kan daar wat mee. Maar er is hulp bij FC Marlene. Geldt ook voor het knooppunt, hier is El Ghanouti. En daar is Ilias Bouzid. Ook hij mag zijn minuten maken. Al vroeg in het duel. Krijgt volgend seizoen gezelschap van goede vrienden. Want Api Attahiri is door het knooppunt al vastgelegd. Komt over van Hovo Cubo. En onlangs is daar ook de naam van Issam Bakali bijgekomen. Ook hij verlaat Hovo Cubo om terug te keren bij het knooppunt. En dit is een poging van Danny Havermans. Nee, Tom Hofkamp was het. Excuus. Het knooppunt heeft nog een aanwinst aan zich gebonden. En dat is wel een opvallende. Noureddine Oulad Ben Youssef maakt de overstap van stadgenoot ASV Lebo. Was op zoek naar een nieuwe uitdaging. En gaat zijn geluk beproeven bij mogelijk de aanstaand kampioen. Wie zal het zeggen? In ieder geval wel de topfavoriet voor de titel. Dit is een goede overname van Kossen. En dan baalt Anouar Boukhari dat hij die bal niet in zijn voeten gespeeld krijgt. Maar FC Marlene zit er fel bovenop nu. Mella. Daar riep Kuik los, maar kwam niet bij de bal. Met voor zich onder meer Mo Ardagal. De enige speler van het knooppunt die zijn naam niet op zijn rug heeft staan. Begon het seizoen ook niet als selectiespeler. En dit is een overtreding ten opzichte van Anouar Boukhari. En dan is het slachtoffer zelf, de aangewezen persoon, voor deze vrije trap. El Ghanouti staat in de korte hoek bij de eerste paal. Om Kuik te assisteren. Maar de bal moet blijkbaar nog een halve meter naar achter. Coach Kenneth Goudmijn wacht in spanning af. Boukhari. Zijn net. Clubtopscorer van FC Marlene.
Was ook vorige week trefzeker. Toen FC Marlene met 6-2 won van ASV Lebo. Bukari maakte er toen 2. Gold ook voor Tom Hofkamp. De verre goals van Bilal. Nee, niet Bilal, maar Zakaria Amrani. En Jordi Tiktak. Zakaria Amrani er dus niet bij. Wel de mogelijkheid in een leeg doel, maar de bal wordt overgetrapt. En dus komt Kuiken mee weg. Kossen laat de mogelijkheid liggen. Allemaal naar die verre worp van Rozenbeek. Dan voorkomt Kuik een treffer van Bukari, maar kan vervolgens Kossen schieten in een leeg doel. Maar die mogelijkheid is niet aan hem besteed. Hofkamp. Havermans. Kretje. Dan gaat Buzit tegen de boarding aan. Het is het sein voor Carmelo Niedu. Om weer een wisseling van de wacht voor te bereiden. Kijk de bezetenheid bij de Belgische coach. Die je gerust een kampioenenmaker mag noemen. Maar zijn ploeg wordt nu teruggedrongen. De ruimtes worden groter. En bij Vlagen voelt het alsof het knooppunt een thuiswedstrijd speelt in tegenstelling tot FC Marlene. Darry. Tjejar. Vlot lopende aanval. Alleen de afronding is niet wat je ervan zou mogen verwachten. Knooppunt weet hoe het is om in de play-offs net naast de finale plaats te grijpen. Zo ging het vorig jaar. Toen werd er na een ultieme ontknoping uiteindelijk via strafschoppen verloren van FC Eindhoven. Dat later landskampioen werd. Modari in de hoek waar het meegeruisde uitpubliek zit. En het knooppunt dus extra steun voelt van de supporters. Tjejar. El Ghanouti. Tiktak loert op de interceptie. En dan een schoonheidsfoutje, zeldzaam, van Modari. Havermans. Kossen komt eruit. De man die tot nu toe de grootste kans kreeg voor FC Marlene. Aanval onderbroken, halverwege de eerste helft. Met El Adel. Bal door de benen, maar niet bij een ploeggenoot. Knooppunt heeft al meerdere malen dit seizoen laten zien dat het levensgevaarlijk kan zijn in de omschakeling. El Ghanouti. Weer een succesvolle 1-2. Waarbij alleen er geen gepast vervolg komt. Jamal El Ghanouti, hij weet dat kansen duur zijn. Maar aan de aanvalsopzet lag het niet.
En nu levert de druk zetten balbezit op voor Saint-Marlène. Begint bij Kossen. Gaat dan naar Chrétier. Weer Kossen. Maar El Adel neemt over. En dan Tjejar. Rozenbeek redt. Weer Tjejar. Maar die kan er geen kracht achter zetten. Rozenbeek tweemaal paraat. Voor de thuisploeg. Op de inzet van Tevik Tjejar. Tot tweemaal toe. De oud-doelman van het Nederlands team bewijst zijn waarde. Maar dat mag toch onderhand al geen verrassing meer heten. Havermans. Danny Havermans. En dan van grote afstand. Schot van Jeroen Kossen. El Adel. El Ghanouti. En Sofyan El Adel. Hij kan het als geen ander schieten uit de draai. Je zou toch ook denken dat FC Marlène daarop beducht is. Tik-tak. Hofman. Bukhari. Mella, bal blijft binnen. Bukhari. En dit was dan een mooie aanvalsopzet van FC Marlène. Waarbij Anouar Bukhari net niet het beslissende tikje kan geven. Dit is een beeld dat we vast nog wel vaker gaan zien. Een uitdagende Darry. Die zijn tegenstanders met tijd en wijle gek maakt. Maar hij kan er nog niet helemaal gerust op zijn. Carmelo Niedu. De voorsprong is minimaal. Maar hij staat er al wel in de eerste uitwedstrijd. Bukhari. Bij FC Marlène ook Bilal Amraoui binnen de lijnen. Hier is hij, de man met nummer 6. Krijgt de bal terug van de Mella. En nu kan het knooppunt er vandoor. El Adel. Aanname in eerste instantie niet lekker, maar dan verschaft hij zichzelf de mogelijkheid. En weer Peter Rozenbeek. En hier El Adel. En weer staat Peter Rozenbeek op de juiste plek. Voorlopig vertolkt hij de hoofdrol in de eerste helft. Maar hij staat wel achter met zijn ploeg. Bukhari. Darry. Ver teruggedrongen. Dan met twee handen de duw van Faisal Mella. Maar dat is niet hetgeen waarvoor gefloten wordt. Sterker nog, er is niet gefloten. Behalve dan voor de hoekschop. En daar is de kans voor Anouar Bukhari. Nu Amraoui. En nu is het Manuel Kuik die belangrijke reddingen verricht. Spoedberaad op de bank van het knooppunt tussen coach Carmelo Niedu en Sofyan El Adel. En het gaat er vrij stevig aan toe. Op die bank zit ook Jeroen de Groot, de aanvoerder. Kap met meniscusklachten. En het feit dat hij niet meedoet, heeft alles te maken met de mogelijkheid om zijn meniscus af te scheuren.
Dit is Anouar Boukhari. Er komen meer kansen voor FC Marlène. Modari. Jamal El Ghanouti. Steekpaasje van Ilias Bouzid. Hij mag het nu zelf doen. Oh, Ilias Bouzid. Het uitpubliek op de banken. En het mogen duidelijk zijn wat de meegereisde supporters uit Amsterdam scanderen. Bouzid, Bouzid, Bouzid. Dit is de aanleiding. In eerste instantie opgeruimd. Althans, dat dacht Hofkamp. En dan Ilias Bouzid. Aanname op de borst en binnengevolied. En dan passeert hij de man die zo in vorm was. Maar hier het antwoord niet op heeft, Peter Rosenbeek. En het knooppunt ruikt nu bloed. Maar nu wordt Bouzid alleen niet bereikt door Darry. Is een van de jonge beloftes van het knooppunt, Ilias Bouzid. En volgend seizoen zal hij zich nog meer thuis voelen bij het knooppunt. Als twee goede vrienden van hem de ploeg komen versterken. Appi Attahiri. En Issam Bakali. Maar hij kan ook presteren zonder ze, zo laat hij hier zien. 5 minuten nog tot aan de rust. En de knooppunt leidt met 0-2. En wellicht ligt er nog meer in het verschiet met Cheyar. Nu Hofkamp. Het schot is wel hard, maar niet gericht. Hij kan er zelf ook lichtelijk om lachen. Voormalig topscorer van FC Marlène die dit seizoen veel te maken heeft gehad met blessures. En ook op het veld is Tom Hofkamp dus weer helemaal terug bij Alkmaarse Boys in de tweede klasse op zondag. Nu Kuik, die geen andere uitweg ziet dan die bal over de zijlijn te rossen. Hofkamp. Weer van grote afstand geprobeerd. Maar tot nu toe heeft FC Marlène er niet heel veel profijt van. Ook niet bij deze poging van Tiktak. En hier de overtreding van Havermans op Tevik Cheyar. De mat is weer in orde gemaakt. Het knooppunt moet van eigen helft af zien te komen. El Ghanouti subtiel met buitenkantje rechts. Krijgt hem dan terug. Jamal El Ghanouti. Actie buitenom. El Ghanouti.
Weer gaan ze staan in het uitvak. Anticiperend op een derde doelpunt dat er nog niet is. Darry. Hij zou zich toch wat meer op zijn gemak moeten voelen nu Carmelo Niedu. Nu de marge 2 bedraagt. Maar het zit niet echt in de aard van het beestje, zullen we maar zeggen. Tik-tak. Opnieuw Jordi Tiktak. Opgejaagd door El Ghanouti. Het is trouwens Havermans. FC Marlène moet terug. Cejar. El Ghanouti. Darry. Heeft de bal dan blijkbaar het laatst beroerd. Dus is FC Marlène weer aan zet. Havermans. Weer van ver. Weer zonder succes. Het is nog geen al te gelukkige combinatie. FC Marlène in afstand schoten. Bouzid. De overtreding gemaakt op Ilias Bouzid. Dus de vrije trap voor het knooppunt. Op een positie met mogelijkheden. En die wordt vooraf gegaan door een time-out. Aangevraagd door Carmelo Niedu. En daar geeft ook de geblesseerde aanvoerder Jeroen de Grote instructies. Als het moet, als het echt moet... Dan kan hij van stal gehaald worden. Maar er is natuurlijk ook een speler die van grote betekenis kan zijn op de bank. En daar zien we met het petje op de tribune Fouad Afkir. Hij kan niet ingezet worden. Mogelijk komt hij nog wel in actie later in de play-offs. Dat moet de toekomst uitwijzen. Maar voorlopig bevindt hij zich in de ziekenboeg, zogezegd. Het knooppunt is klaar met de tussentijdse bespreking. Bij FC Marlène worden nu de laatste puntjes op de i gezet door Kenneth Goudmijn. Met nog 126 seconden te spelen in de eerste helft. Is dit de vrije trap? Met achter de bal Ilias Bouzid. In de aanloop suggereert dat hij het zelf gaat doen. Ilias Bouzid voor zijn tweede? Nee. Hij heeft vleugels, maar in dit geval iets te veel. Iedereen zal die goal van Bouzid nog vers in het geheugen hebben. Knooppunt lijkt de tijd even uit te willen tikken. El Ghanouti en dan toch diepte gezocht. FC Marlène kan counteren. Boukari, nu wel een schot op doel.
En daar zijn de handen van Kuik voor nodig om het schot onschadelijk te maken. Weer Bukhari. Als keeper moet je dan toch op je tellen passen als Anouar Bukhari aanlegt en er geen verdediger aan kan komen. Maar Manuel Kuik bewijst waarom hij deel uitmaakt van de Nederlandse selectie. Darry appelleert voor een handsbal, maar daar wordt geen gehoor aan gegeven. Bukhari is weer weg en nu raakt hij de paal. Daar ontsnapt het knooppunt. Bukhari. Hij speelt met vuur in zijn schoenen. Voelt even aan zijn scheenbeen. Ja, dat had een zeer welkome steun geweest voor FC Marlène. Een aansluitingstreffer zo vlak voor rust. Kan nog steeds. Tom Hofkamp. Weer Anouar Bukhari. Maar nu op een plek waar hij niet voor veel gevaar kan zorgen. Behalve dan dat er een corner aankomt. Overleg bij het knooppunt hoe te verdedigen bij dit dode spelmoment. En nu maakt Kenneth Goudmijn gebruik van zijn time-out. En dan kunnen de tactische plannen op tafel worden gelegd. Dit is natuurlijk misschien wel het moment voor FC Marlène om nog voor rust de aansluiting te vinden. Het was er zo even heel dichtbij via Anouar Bukhari. Twee keer zelfs. Eerst dat schot op de handen zonder handschoenen van Manuel Kuik. En daarna die schuiver op de linkerdoelpaal waar Kuik niet bij kon. En dat zou wel een heel verschil maken als FC Marlène als laatst scorende ploeg de rust in kan gaan. Dan staat het weliswaar nog steeds op een achterstand. Maar dan kan het wellicht met een flow de tweede helft ingaan. Ook bij 0-2 is er nog geen man overboord. Maar het knooppunt heeft bewezen goed om te kunnen gaan met een voorsprong. En hoe groter, hoe beter. Hofkamp. Raakt die bal verkeerd. Mella. Hofkamp. Faisal Mella. Anouar Bukhari is er nu niet voorbij. Darry voorkomt dat Bukhari daar een vrije doortocht heeft. Krijgt nu niet de bal terug. En Kuik komt mee voetballen. Laatste aanval voor FC Marlène. Of eigenlijk het begin daarvan. Hofkamp, Bukhari. Moet nu geschoten worden, Hofkamp. Het is een aardige poging. Maar dat zal het laatste wapenfeit zijn van de eerste helft. Er staat nog 0,2 van een seconde op de klok. En daar zien we net deze worp van Manuel Kuik in. Het zit erop. De eerste helft eindigt in 0-2. Het knooppunt dus op een goede uitgangspositie voor de tweede helft. En als het de overwinning uit het vuur kan slepen, dan kan het volgende week vrijdag thuis afmaken in de return. Voorlopig gaan we er even uit en zijn we straks terug voor de tweede helft over een klein kwartiertje. Graag tot dan.
Welkom terug in de Waardegolf. We zijn in afwachting van de tweede helft tussen FC Marlène en het knooppunt. De eerste halve finale wedstrijd in de play-offs om het landskampioenschap. En daar in de verte zien we de spelers uit de catacomben komen. En in dit geval zijn dat die van het knooppunt. De ploeg die met 2-0 voor staat halverwege hier in Heer Hugo Waard. En dus op weg is om een belangrijke uitoverwinning te boeken. Al is dat misschien nog wat een vroege conclusie. FC Marlène laat iets langer op zich wachten. Er is veel te bespreken, ongetwijfeld. De mannen van Kenneth Goudmijn weten dat ze een achterstand goed moeten zien te maken in de tweede helft. Want anders staat ze de return in Amsterdam te wachten. In het Hol van de Leeuw. En zelfs als die dan gewonnen wordt, volgt er nog een derde duel opnieuw met het knooppunt als thuisspelende ploeg. Dat zal dan dinsdag of woensdag over 2 weken zijn. Maar wellicht is dat helemaal niet nodig. Omdat deze best of 3 al na 2 wedstrijden beslist kan worden. Morgenavond de anderhalve finale tussen TPP en ASV Lebo. En ook dan zijn we er vanaf 8:15 bij. Hier op zaalvoetbal.nu. Dat geldt natuurlijk uiteraard ook voor de returns en eventuele beslissingsduels. Dit is een trio van FC Marlène. Jeroen Kossen, Bilal Amraoui en Danny Havermans. Stand halverwege dus 0-2. Deze man werd 2 keer gepasseerd, maar haalde een veelvoud van de inzetten van het knooppunt uit zijn doel. Niettemin werd het 0-1 via Modari. Na een 1-2'tje met Jamal El Ghanouti. En daarop volgde nog de 0-2 van Ilias Bouzid. De mooiste tot nu toe van vanavond. Een volley nadat hij de bal op zijn borst onder controle kreeg. In de tweede helft speelt het knooppunt van rechts naar links. En zet er nu meteen de eerste aanval in. El Ghanouti staat daar opeens op de spitspositie waar je hem eigenlijk normaal gesproken niet vindt. El Adel is zijn man kwijt. Sofiane El Adel. Oh, de paal. Die in de eerste helft nog werd getroffen door FC Marlène. En nu weerhoudt het aluminium El Adel van zijn eerste treffer van de avond. Knappe actie van Sofiane El Adel. In de eindfase van de eerste helft was ook Anoua Boukari dicht bij een doelpunt. Dat zou dan de aansluitingstreffer hebben betekend. Maar ook zijn inzet eindigde tegen de doelpaal. El Adel is er weer voorbij. El Ghanouti. En dan is er op tijd de hulp van Chrétier. El Ghanouti. Darry. Het lukt Marlène om uit te verdedigen. En dan is hier Tjajar. En in 2 instanties Rozenbeek. Bijgestaan door Havermans. Maar FC Marlène komt er niet uit. Staat onder hoogspanning. Dit is een fase waarin het knooppunt misschien wel een knock-out kan uitdelen. Even een adempauze voor FC Marlène. Maar die is van korte duur. Door het zwakke paasje van Amraoui. El Adel claimt te zijn vastgehouden door Mella.
Dan gaat Nuti op Cheyar. Die onver wordt gelopen door Amraoui. Jeroen Kossen. Danny Havermans. Faisal Mella. Weggestuurd door Havermans. Maar dan zonder te kijken ingeleverd bij Darry. Die over het been gaat bij Amraoui. Dat betekent de eerste gele kaart van dit duel. Bilal Amraoui staat vanaf nu op scherp. Minuut 2 van de tweede helft gaat het boekje in. Cheyar. El Ghanouti. Cheyar. Dan een botsing met Mella. Die nu de aanval opzet. Faisal Mella. Niet de man van de verfijnde actie. Dat kan deze Bilal Amraoui wel. Maar dit is een misverstand achterin bij FC Marlène. En meteen wordt er doorgewisseld bij FC Marlène. Amraoui en Mella blijven staan. Zij krijgen gezelschap van Hofkamp. Maar ook Amraoui is nu weer gaan zitten. Adama Boukari erin gekomen. En ook Jordi Tiktak in het team van FC Marlène. Boukari. Niet voor bij Darry. Darry. Anouar Boukari, alle gram in het schot gelegd. En FC Marlène is weer helemaal terug in de wedstrijd. Het is 1-2. En we gaan een interessante tweede helft tegemoet op deze manier. Was er in de eerste helft al twee maal dichtbij. Eén keer voorkwam Kuik de goal. De tweede inzet belandde op de paal en dit is de aanvalsopzet terwijl het spel verder gaat. En het schot van Cheyar komt en rechtstreeks in de handen van Rozenbeek. En hier zien we dan die treffer van Boukari. En aan de overkant gefloten voor een overtreding van Anouar Boukari op Manuel Kuik. Die de indruk wekt dat hij daar flinke pijn aan over heeft gehouden. Ook Boukari zelf moet even een pijntje van zich afschudden. Hier kunnen we het nog een keer zien. Dat El Adel de bal aflevert aan Cheyar. En met zijn punter rechtstreeks de bal in de handen van Rozenbeek schiet. En dan de voortzetting met Rozenbeek. Misgetimed door Darry. En hier gaat Boukari stevig door op Kuik. Hij lijkt zich dat ook te realiseren. Maar een verontschuldiging is genoeg. Het geloof is terug bij Goudmijn en de Zijnen. Want het staat 1-2. Darry.
Moet hij bal voor zijn linker hebben en dan wordt hij bijna tot een treffer gepromoveerd door Tom Hofkamp. Ceyar. El Ghanouti. Sofian Adel probeerde het na te doen. Zonder succes. En nu de ruimte bij Mella. Even ontsnapt aan de aandacht. Anouar Boukari. Maar Jamal El Ghanouti moet je twee keer voorbij. Mella. Hofkamp. Boukari. Verdedigende actie van El Ghanouti. Dicht tegen de zijlijn. Boukari met zijn linker. Anouar Boukari. En de rechterhand van Manuel Kuik. In een oogopslag is de wedstrijd aan het kantelen. Nu moet FC Marlene daar nog op een juiste manier de beloning voor vinden. Tik-tak. Hofkamp. Meteen zit het knooppunt er bovenop. Darry. Kiest niet voor Ceyar, gaat naar El Adel. En daar wordt dan alsnog gefloten. Maar voor een aanvalsfout van Sofian El Adel. Die duidelijk laat weten het daar niet eens mee te zijn. Maar de beslissing blijft staan. En vier verversingen bij FC Marlene. Bilal Amraoui. Zijn bal is niet al te best. El Ghanouti. Ceyar. El Adel. Kosse komt eruit. Anouar Boukari. El Adel. El Ghanouti doet iets waar hij niet bekend om staat, namelijk van grote afstand schieten. Was op zoek naar een zondagschot op vrijdagavond. Maar daarvoor moet hij nog 2 dagen wachten. Hoe ziet de diepte in? Hij is binnen de lijn gebracht. In plaats van Darry. Daar geen hands. Dus de omschakeling voor het knooppunt. Ceyar. En dan wilde El Adel de bal laten liggen voor Tevfik Ceyar. Nu 3 tegen 1. Als het goed uitgespeeld wordt, daar lijkt het wel op. Maar dan is die bal net een meter te hoog van Jeroen Kossen. FC Marlene heel dicht bij de gelijkmaker. Aanwijzingen van Adil Zoutane aan de kant. Een van de spelers bij het knooppunt die niet ook zo fris is. Maar het knooppunt heeft genoeg smaak over. Ardagal. Loopt zich vast. Wil dan een vrije trap. Maar het is FC Marlene dat overneemt. Chrétier. Aan het blok gezet. Door Mo Ardagal die bij die botsing zelf onderuit gaat. Maar de vrije trap is wel degelijk voor FC Marlene. Amraoui. Kossen. Amraoui vindt de linkervoet
van Manuel Kuik. Bouzid. Daar de val van El Ghanouti. Die blijft liggen. Ja, kijk maar naar die ogen. Dat is een stukje slimmigheid van de routinier. Hij maakt nog kans om voor het tweede jaar op rij landskampioen te worden. En weet hoe je het spelletje moet spelen. Het knooppunt kan deze rustpauze gebruiken om weer orde op zaken te stellen. En dan klinkt applaus voor het sportieve gebaar van SC Marlène. Dat meteen mag overnemen. Kosten. Amraoui. Die bal is buiten geweest. Havermans net te laat. El Ghanouti is weer helemaal bij de pinken. Darry met de hoekschop kort. En uiteindelijk afgedrukt door El Ghanouti. Geeft FC Marlène de gelegenheid om door te gaan met roleren. Hofkamp en Mella. Dit is nog steeds Jordi Tiktak. Dan is hier Anouar Boukari. Mooi om te zien hoe Kenneth Goudmijn die bal neerlegt voor Mella, die eigenlijk al was. En nu Cheyar. Afgeschermd door Anouar Boukari. Zijn oudere broer Nordin zit op de tribune. Licht geblesseerd, maar mogelijk volgende week weer inzetbaar. El Ghanouti. En hij kiest ervoor om die bal af te leggen op Bouzid. Had met zijn linkerbeen gekund. Maar dat is achteraf praten. Hofkamp. Krijgt de bal niet bij Boukari. Bouzid. Ilias Bouzid links, El Ghanouti. Daar gaat de bal naartoe. En Rozenbeek heeft het allemaal doorzien. Als FC Marlène nog als overwinnaar van het veld stapt, dan heeft het veel te danken aan Peter Rozenbeek. Zonder hem had de marge al veel groter kunnen zijn. Darry. El Ghanouti. Cheyar. Knooppunt koestert de balbezit. Maar in dit geval kiest Cheyar eieren voor zijn geld. Cheyar zelf en weer Rozenbeek. Knooppunt verschaft zichzelf genoeg kansen. Maar dat weet
een grote sta in de weg in de persoon van Peter Rozenbeek. Boukhari, even ruimte en dan centimeters naast. Spanning om te snijden in de waardegolf. Bouzid, Bouzid en weer. Het wordt een herhalingsaflevering. Weer Peter Rozenbeek. In deze vorm lijkt Peter Rozenbeek zonder meer recht te hebben op een uitverkiezing voor het Nederlands team. Maar het lijkt alsof zijn tijdperk bij Oranje wel erop zit. Ceyar. El Adel. Zoekt altijd de confrontatie met zijn tegenstander. En nu vindt hij geen ploegmaat. Boukhari. Kan blijkbaar de bal niet binnenhouden. Ingeleverd door Ceyar. Hofkamp. Boukhari. Heeft net een fractie van een seconde te lang nodig. En altijd die bezetenheid van zijn gezicht af te lezen bij Anouar Boukhari. Mella met de hoekschop. Dan laat Boukhari de bal van zijn voet springen. Wordt opgelost achterin door Jeroen Kossen. Vooraf zei de coach van het knooppunt Carmelo Niedu dat FC Marlène in zijn ogen een heel vervelende ploeg is om tegen te spelen. Een ploeg die altijd in beweging is. Heel veel looplijnen had hij het over. Daar hebben meerdere teams het moeilijk mee. Maar tot nu toe dit seizoen heeft het knooppunt een ongeslagen status tegen ploeg uit Heerhugowaard gewaard. In de competitie werd het al 2 maal toegewonnen. Zowel hier in de Waardegolf als op eigen bodem. Amraoui. Net te hard voor Haverkamp. Acht en een half minuut heeft FC Marlène nog om niet met een nederlaag van het veld te stappen. Eén ding is wel duidelijk, er komt een winnaar vanavond. Bij een gelijke stand gaan we gewoon verder. Hier miscommunicatie tussen Kossen en Chrétier. Amraoui. Havermans. Meteen moet hij terug. Maar El Adel is eerder bij de bal. Maar dan is er altijd nog het baken van rust bij FC Marlène.
En dat luistert naar de naam Rozenbeek. Darry. Amraoui kan zelf. Bilal Amraoui doet het ook zelf. Achteraf was dat misschien niet de meest verstandige beslissing. Weer een ongedwongen fout van FC Marlène. Modari laat zich heel eenvoudig aftroeven en moet dan omschakelen. Want hier is Havermans. Ja, als je kritisch moet zijn op het spel van FC Marlène, dan is het toch dat Manuel Kuik te weinig op de proef gesteld is tot nu toe. Veel ballen voorlangs, net naast, net over. Bouzid. Wel eens over de lijn geweest. Bij het knooppunt voor de tweede maal tot nu toe Ismaël Hamdaoui in het viertal. Vijf inclusief deze Manuel Kuik. Hamdaoui moet meteen weer terug. Hij is wel de meest vooruitgeschoven pion. En Havermans heeft nog altijd moeite om de ballen tussen de palen te plaatsen. Ijverig. El Adel. Mella. FC Marlène wisselt in deze aanval. Hofkamp. En daar dan. Tik-tak. Net uit balans gebracht door El Ghanouti. Daardoor kan hij niet tot scoren komen. Overtreding Anouar Boukhari. Op Tevfik Ceyhan. Ismaël Hamdaoui kan niet bij die bal. Althans niet op tijd. 6 minuten te spelen. Mella. Ook die bal is over de lijn. Ceyhan. Vasthouden door Mella. De voorsprong nog steeds voor het knooppunt dat deze maand zijn 50-jarig jubileum viert. En dat dolgraag wil opluisteren met de eerste landstitel in de clubgeschiedenis. Op basis van de competitie heeft het daar de beste papieren voor. Nu nog die zien te verzilveren in de play-offs. De eerste stap is gezet en kan misschien nog wel beter worden nu met Hamdaoui. Rozenbeek zijn doel uit, Bouzid. Met hangen en wurgen komt FC Marlène van de eigen helft af. Anouar Boukhari. Op de huid gezeten door Bouzid. En dit is een veel te harde bal van Hofkamp.
Moeilijke bal voor Hamdawi. Maar de keepers maken veelvuldig gebruik van verre worpen. Nu gaat Hamdawi iets te enthousiast door en moet hij dat bekopen met geel. Tweede man van de avond die een gele kaart achter zijn naam krijgt. De eerste was Bilal Amraoui aan de zijde van FC Marlène. Op 1 seconde na heeft FC Marlène nog 5 minuten. Daarin moet nog minstens 1 keer gescoord worden. Hofkamp. Makkelijke prooi voor Manuel Kuik. Vorig seizoen keepte hij nog voor LZV Kuipers. En gaandeweg deze jaargang dus eerste keuze geworden ten koste van Ennis van Maasbommel. Die opvallende wijze in oranje wel de voorkeur krijgt. Hofkamp. Makkelijk langs Hamdawi. Dan de verdedigende actie van Ilias Bouzid. Faisal Mella. Bukhari. Moet met links. En daar dan. Tik-tak. Wel dicht bij het doel. Maar niet goed voor de gelijkmaker. El Ghanouti. En hier dat Bouzid. Verkeerde kant van het net. Hij wint zich er zelf nog het meest over op, Ilias Bouzid. Hier is die bal van Tjayar. Die net achter Bouzid wordt neergelegd. Dat is waar hij zich over beklaagt. Want hiermee had de wedstrijd van alle spanning beroofd kunnen worden. Hofkamp. Bukhari. Overname via El Ghanouti. Maar dan is daar de tackle van Jordi Chrétier. Darri. Nog een keer Mo Darri. Hij laat na zichzelf te belonen, maar krijgt een groot applaus van de uitsupporters. En dan komt er een time-out. En dan kunnen we in alle rust terugkijken naar die schitterende actie van Mo Darri. 1-1 met Anouar Bukhari. Die stuurt hij in 1 actie het bos in. En dan ook Jordi Chrétier voorbij gespeeld. Alleen de afronding, daar ontbreekt het aan. Maar Mo Darri heeft het weer op zijn heupen. Legt nog even uit aan zijn ploeggenoten waarom die voor eigen succes is gegaan. En aan zo'n actie kan je dat hem toch echt niet kwalijk nemen. Time-out zit erop. Dus gaan we de laatste 3,5 minuut in. Knooppunt op een 1-2 voorsprong. Maar spannend is het nog steeds. Hofkamp gaat het zelf doen. Te veel hoogte gezocht. Darri. Als hij de bal krijgt, dan gaat het publiek op het puntje van de stoel zitten. Hij omspeelt Jeroen Kossen alsof hij er niet staat. Darri. Mo Darri. En daar is de 1-3.
Tevfik Tjayar is de doelpunt te maken, maar Moudari misschien wel de gevierde man. Een enorme vreugdeuitbarsting bij de bezoekers. Allemaal dankzij deze actie van Moudari van eigen helft. Stelt hij Tevfik Tjayar in staat om van dichtbij voor de 1-3 te zorgen. En hiermee zou de wedstrijd wel eens heel goed beslist kunnen zijn. En de Waardengolf wordt opeens domein van Amsterdammers. En daar heeft inmiddels een vliegende kiep weer plaatsgemaakt bij FC Marlene. De vliegende kiep is Faisal Mella. Die zit weer op de bank, althans hij staat ervoor. Rozenbeek blijft nu staan. Kretier. El Adel rechts. El Ghanouti. Daar komt de bal ook. El Ghanouti met links. Darry. De vliegende keeper is er weer, Faisal Mella. Dus alles en iedereen op de helft van het knooppunt. En dan moet FC Marlene haast maken. Hofkamp. Kossen. Ja, nu zal het knooppunt niet zo snel een gaatje laten vallen. Mella. Bukhari. Bukhari. Tot corner gepromoveerd door Tevfik Tjayar. De man die zojuist voor de 1-3 zorgde. Schot in de korte hoek van Bukhari. Gekeerd en dan is er een leeg doel. Geen gebruik van gemaakt. Sterker nog, Bukhari nog een keer. Tjayar. Doel is leeg. El Adel. Nee. Niet 1-4. Of toch nog. Sofian El Adel, daar komt hij dan. Oh, een slippertje van Tevfik Tjayar. Die in korte tijd zijn tweede had kunnen maken. De Waardengolf komt steeds meer in Amsterdamse handen. Dus aftellen voor de mensen die uit Amsterdam hier naartoe gekomen zijn. Mella, daar een nieuw gezicht. Sander de Zwart, licht geblesseerd en dus in grote delen van de wedstrijd niet inzetbaar. En er komt een time-out aan. Ja, realistisch gezien is een gelijkspel niet meer mogelijk met nog 56 seconden te spelen. Maar voor wie nog in een wonder gelooft, je weet het nooit. Als straks de wedstrijd er over een klein minuutje op zit, dan storten we ons gelijk op reacties vanuit beide kampen. Kijk ook eens op Facebook naar onze pagina facebook.com/zaalvoetbal.nu. Daar onder meer hoogtepunten en aankondigingen te zien van de duels die te zien zijn. Zoals morgen TVV Rotterdam tegen ASV Lebo, de tweede halve finale. Ook daar begint de uitzending om 8:15 vanuit het Topsportcentrum in Rotterdam. En uit
die confrontatie komt straks de finalist. Die mogelijk het knooppunt gaat treffen. Want die ploeg lijkt zichzelf een zeer gunstige uitgangspositie te hebben verschaft. Vliegende keep weer bij FC Marlène. En dat is nog steeds Faisal Mella. Hofkamp. Kretschee laat het aan Kossen. Hofkamp. Jeroen Kossen. Mella. Zij net. En dan is er geen keeper. Dus probeert Marlène daar de aanval te onderbreken. En komt er geel aan. Het is de derde keer dat het boekje moet worden bijgewerkt. En hier in Heerhugowaard is Peter Rozenbeek de man of the match. Kan ook niet anders. Als thuisspelende ploeg kun je maar op één iemand stemmen. Hij was verreweg de beste man bij Marlène. Maar het knooppunt is de ploeg die met de grootste glimlach van het veld gaat zometeen. En dan gaat Nouti. Anouar Boukari, 10 seconden. En dan zit ook dit niet mee. Wordt er op de tribune al een feest gevierd. Daar zien we het. En dit zullen ze aankomende vrijdag nog eens dunnetjes overdoen in de Sporthallen Zuid. Als het knooppunt de gastheer is. En hier komt nog de 3-2, dat wel van Jeroen Kossen. En dan krijg je nu de gekke situatie dat de muziek klinkt. Maar dat er feest is bij de ploeg die een tegengoal krijgt. Want bij het knooppunt gelooft niemand meer dat in de komende 6 seconden... FC Marlène de bal nog kan onderscheppen en kan scoren. Nou, dus gaan we dan met z'n allen erop. Maar dan is het aftellen. 2, 1 en daar is het klaar. Het knooppunt wint met 3-2 bij FC Marlène. Al is het nog niet afgefloten blijkbaar. Gaat Rozenbeek nog een keer gooien. En dan nu de zoomer. Het is gebeurd. FC Marlène moet aankomende vrijdag winnen bij het knooppunt. Om nog kans te maken op een finale plaats. Die lijkt het knooppunt bijna niet meer te kunnen ontgaan. We gaan horen hoe er wordt gereageerd bij beide ploegen. Alvast bedankt voor het kijken. En we gaan de interviews zo snel mogelijk voor u in beeld brengen. Camelo Niedu, staat hier een opgeluchte coach? Ja, absoluut, natuurlijk. Als je ziet dat wij een spelersnood waren en dat je dan ziet dat je toch die resultaten naar je hand zet, ja, dan kun je alleen maar tevreden zijn. Want als je de kansenverhoudingen bekijkt, dan denk ik toch wel dat wij hier met een goal of 3-4 moeten winnen. Maar ja, wij maken die goal niet en dan moet je wachten tot de laatste minuut en eens bibberen.
Heb je dat zelf ook dat gevoel gehad, het bibberen? Ja, nee, niet bibberen. Je voelt wel dat... maar ja, als je op een bepaald moment zoveel kansen de nek omwringt, ja, dan lijkt het alsof dat je de wet van Murphy is. Hè, snap je? En daarmee was ik wel op een bepaald moment dat ik van potverdomme, die goal moet nu wel echt gaan vallen, hè, voordat we in de problemen komen. En dan viel die ook en terecht. Want luister, qua kansenverhouding, ik denk dat je die match makkelijk met veel doelpuntenverschil moet winnen. Is het feit dat dat niet lukt te wijten aan aanvallende onmacht? Of is het gewoon een bijna onpasseerbare keeper die je tegenover je hebt? Misschien wel een combinatie van beide. Een goede doelman. En langs de andere kant, wij die ja, dat moet je afkillen. Die moet je gewoon dood doen. En als je van aan de cirkel mag aanleggen, van aan het strafschoppunt mag aanleggen, waar de doelman op de lijn staat, ja, dat moet doelpunt zijn. Goed, het is niet gebeurd. Ik hoop dat we dat hebben gehouden voor de volgende week. En dan denk ik wel dat dat goed komt. Ja, want dan wachten jullie nog een thuiswedstrijd. Maar heb je het gevoel dat vanavond jullie spelers en de supporters min of meer dit als hun tweede thuis hebben gemaakt? Ja, een tweede thuis hebben we het sowieso gemaakt. Als onze supporters heel fanatiek die zijn en gedreven. Dat is mooi om te zien. Maar langs de andere kant, play-offs is play-offs. En je moet altijd geconcentreerd zijn. Zelfs je thuismatch is geen echte thuismatch. Play-offs is een hele rare gebeuren. Je moet scherp, alert zijn. Je moet weer al de tegenstander analyseren. En van daaruit moet je proberen weer het resultaat naar je hand te zetten. Jullie waren favoriet vooraan gewang van de play-offs. Uiteraard, dat ben je als je koploper bent. Nu sta je, nou ja, ik zou wel niet willen zeggen met één been in de finale. Maar goed, de druk ligt natuurlijk nu bij FC Marlène. Hoe gaan jullie daarmee om? Maar ik denk niet dat de druk bij Marlène ligt. Net de druk nog steeds bij ons ligt. Want zij hoeven niet, ze willen graag, maar ze hoeven niet. En wij moeten. Dus de druk ligt bij ons. Wij gaan ook proberen goed om te gaan met de druk. Wij moeten als een leider en als een titelfavoriet moeten wij die wedstrijden gaan aanvatten. En van daaruit moeten we gewoon zien dat we proberen zo ver mogelijk te geraken. Gaan we je nog zien lachen vanavond? Tuurlijk, ik heb toch al gelachen, denk ik. Ja, nee, ik bedoel, tuurlijk, dat is een match die waar je ziet dat we ook domme dingen doen. Maar langs de andere kant is het ook leerrijk geweest. En nou, dan pakken we terug mee naar de volgende wedstrijd. Goeie reis. Dank u wel. Kenneth Goudmijn, je verliest de eerste halve finale wedstrijd thuis van het knooppunt. Kan je je ploeg iets kwalijk nemen? Ja, ik kan ze kwalijk nemen dat ze de eerste helft niet hebben gespeeld zoals de tweede helft. Wat heb je gezien als je kijkt als je beide helften naast elkaar legt? Nou, veel meer bereidheid om in de diepte te gaan. Veel meer bereidheid om die goal te willen maken. En dat was de eerste helft was het angstig. Want dan neemt het knooppunt heel snel het heft in handen. Wat doen jullie precies verkeerd? Nou, het heft in handen... Wij hebben redelijk wat kansen gecreëerd. Alleen in de eerste helft, wat ik al zei, gaan wij niet de dingen doen die we hebben afgesproken. En dat deden we de tweede helft wel. Je komt heel anders de kleedkamer uit, hè? Nou, omdat we inderdaad daarna gingen doen wat we hadden afgesproken. En dat was dus in de tweede helft duidelijk zichtbaar. En dan zie je ook hoeveel kansen je creëert. En dat je dus ook gewoon de gelijkmaker had kunnen maken. Het is dat Manuel heel goed keepte. En Peter keepte trouwens ook heel goed. Nou, dat wou ik zeggen, want het is lang spannend gebleven. In hoeverre hebben jullie dat te danken aan Peter Rozenbeek? Ja, maar hoe ver hebben we te danken aan Manuel? Ja, dus het klopt. Als wij op de goal jagen, dan gaan we wat meer ruimte achterin weggeven. Ja, dan weten we dat we daar ook kansen door gaan creëren. Maar aan de andere kant kon hij ook al een aantal keer aan de andere kant vallen. In hoeverre heeft het er voor je gevoel echt ingezeten in die tweede helft, de gelijkmaker? Nou, de hele tweede helft. Waarom lukt het dan net niet? Nou, dat zeg ik net. Omdat er twee fantastische keepers stonden. Dan komt uiteindelijk de 3-2 te laat. Maar het geeft aan dat jullie in elk geval de hele tweede helft gejaagd hebben op aansluitingstreffer en op gelijkmaker. Het gebeurt niet. Betekent dat nu dat er een flinke teleurstelling in jullie ploeg is? Nee, want je neemt deze wedstrijd mee naar volgende week en daar heb je weer van geleerd. En het is een jonge ploeg, dus je leert elke week. De collega van het knooppunt zegt dat de druk nog steeds bij het knooppunt ligt, dat jullie vrij uitspelen. Heb jij niet het gevoel dat je na één nederlaag met wat meer druk de return ingaat? Nee. Lang leven de vrijheid?
Ja, je vraagt of ik onder druk sta volgende week. Nee, want het is hetzelfde als dat we de andere wedstrijden moeten doen. We moeten een wedstrijd winnen. Dus ja, of we die nu winnen of volgende week, dan moet in ieder geval een wedstrijd gewonnen worden. Maar je weet in elk geval dat verlies betekent dat het klaar is. Ja, dus er ligt de druk meer bij Knooppunt, want die staan ongeslagen, of tenminste, die staan ruim bovenaan. En wij hebben de laatste speelronde gehaald. Dus ja, wij weten wat we moeten doen. En daar gaan we voor. Dus van druk, ik ken weinig druk, moet ik heel erg beginnen. Tot slot, waar ligt de sleutel tot succes in Amsterdam voor jullie? Nou, kom volgende week kijken, zie je het. Is dat een belofte? Nou, het is in ieder geval een voorspelling. Gaan we je aan houden, tot dan. Dankjewel. Hè. Jeroen de Groot, als aanvoerder van het Knooppunt, was jouw belangrijkste daad vandaag te verrichten van de TOS. En vervolgens kon jij op de bank de verrichtingen van je ploeg volgen. Wat vond je ervan? Ja, wat vond ik ervan? Het is voor mij even wennen aan de kant zonder minuten. Aan de andere kant dat je zegt, de belangrijkste daad, het winnen van de TOS. Misschien is dat toch een bepaald voordeel wat je dan hebt uiteindelijk. Nee, wat vond ik ervan? Ik denk uiteindelijk een verdiende overwinning. Jongens, hard geknokt. Ik denk dat we met een iets kleiner groepje vandaag echt uit het vuur hebben gesleept. Maar alleen in de tweede helft en de tweede fase daarvan toch gevaarlijk. Maar ik denk op de juiste momenten gescoord, zeker met de tweede marge die je met rust hebt. Ik denk dat je na rust meteen moet uitbreiden met de kansen die je krijgt. Dan blijft het een lange wedstrijd, maar wat ik zeg, uiteindelijk denk ik een verdiende overwinning. Je had het misschien in de eerste helft nog kunnen beslissen? Ja, ook dat. Ik denk dat we daar ook wel wat kansen kregen. Ik denk dat Peter als vanavond stond te keeper, pakte heel veel goede ballen. Ik moet zeggen dat beide kanten, ook van onze kant de keeper, de tweede helft zich goed onderscheiden. Dus nee, ik ben het wel met je eens dat je in de eerste helft misschien verder had kunnen uitlopen dan die 2-0. Net na rust valt de aansluitingstreffer. Laat ik het anders vragen. Hoe zijn jullie daarmee omgegaan? Nou, je ziet toch, omdat je zelf de kansen krijgt, hem niet maakt en uiteindelijk krijg je hem tegen. Dat is een beetje een oude voetbalwet. Moet je ook wel even goed mee omgaan. Ik denk dat we dat wel redelijk gedaan hebben. Misschien iets wat paniekerig wil ik het niet noemen. Maar je zag wat afspraken die iets minder nagekomen werden. En dat jongens toch daar in de draai weer een beetje moeten vinden. Het voordeel daarin is wel, denk ik, dat je op dat moment ook met een kleine groepje speelt. Dus die jongens zitten vol in die wedstrijd. En kunnen ook op een gegeven moment de knop ook wel weer omzetten. En ik denk dat we dat goed gedaan hebben. En uiteindelijk ook, met de meevoetballende keeper dan de 3-1 maken. Ik denk dat hij ook daarin eerder had kunnen vallen. Maar nogmaals, hij valt op een goed moment en dan weet je dat die wedstrijd gespeeld is. Je hoeft uiteindelijk niet in te vallen. Hoe staat het met jouw fysieke gesteldheid? Nou ja, het gaat per week beter. Dus dat is het voordeel dat ik ook deze week niet hoef in te vallen. Dan zijn we de volgende week weer iets beter voor. Hetzelfde is met Adil, Najib, die nog misschien een rol van betekenis kan spelen. Fouad Afki en zo. We hebben best wel wat jongens die vandaag er niet bij waren. Vandaag gelukkig ook niet in actie hoefden te komen met de 3-2 overwinning. En dus volgende week ongetwijfeld wel weer 1 of 2 gaan aansluiten. Dus de selectie wordt hopelijk straks naar het moment Supram wordt het weer helemaal compleet. Maar ik sprak jouw coach vooraf. Die zei dat als jij nu te veel risico neemt, dan kan jij je meniscus afscheuren en is het meteen klaar. Ja. Hoe ga jij dan een eventuele invalbeurt in? Nou ja, gewoon met het idee dat hij niet afscheurt. Dus gewoon maar niet te veel meer nadenken. Ja, weet je, in principe kan je in de sport kan je alles afscheuren. En het is ook, hij is iets teerder, zo moet je het zien. Op zich zit hij goed ingepakt. Dus ik denk ook wel, als ik mijn rol ken op dat moment en ook gewoon een beetje toch wel bedenk wat ik kan, dat ik ook gewoon mijn rol prima kan invullen in die tijd dat ik de speeltijd krijg. Aan de andere kant, ja, er zit ook wel een gevaar aan vast. Maar wat ik zeg, per week wordt het beter, per week wordt het sterker. Dus hoe langer ik niet zoveel hoef te doen, hoe sterker ik kan worden en hoe meer misschien mijn rol straks weer echt belangrijk kan zijn. Hoe groot is de kans dat we jou pas weer zien in de finale? Althans in het veld? Nou ja, de kans, weet je, we staan nu wat dat betreft met de 1 been staan we erin. Ik denk dat Marlene altijd een ploeg is waar je vol tegen moet strijden. Dus volgende week ook voor het thuispubliek en onze thuishal zullen wij ook helemaal niks onderschatten in de wedstrijd weer als 0-0. En ook vooral überhaupt als we een wedstrijd apart ingaan. En dan hoop ik straks tegen een Lebo of een TPP in Rotterdam of in ieder geval de finale te mogen voetballen. Dankjewel. Jou. Thanks. Yes.